Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Allemaal een hartstikke prettig weekend. We hebben gewoon zowaar weer een postvlog. En dat ga ik niet alleen doen, want hier, film gauw daar. Sus, is zo bezig. Sharon is er ook. En Jos is er, buurman Jos is erbij. Het is gezellig. We zijn natuurlijk gewoon, het is vrijdagmiddag en we zijn live met onze Patreons. Kijk, die zijn hier, kijken live mee met de andere camera. En zijn we een biertje aan het drinken, dat is altijd heel gezellig. Dus als je daar een keer bij wil zijn, dan check even onze Patreon, hè? Elke vrijdag. Oké. Okay. We beginnen gewoon bij Sharon met de eerste brief. Het is voor mij. Oké. Okay. Oh. Groetjes uit Zeeland. Wat? Oh. Bommetje en Zeelandsnet.nl. Oké. Okay. Oh. Dat sluit me aan. Wat is dat? Wow. Heeft hij oude foto's van jou of zo? Hé joh. Oh, oké. Okay. Hé, hey, dat is toen ik ging kijken naar de tank. Zie dat? Oh ja. Dat staat bij de kevers. Weet je trouwens dat op de dag dat wij... heb ik daar niet wel vaker iets van gehad? Maar weet je dat we op de dag dat wij bij de tank zijn gaan kijken, is gewoon de Google Street View auto voorbij gekomen. Want de Hilux, die staat namelijk daar in Delden voor het gebouw van Showtime. Ja, dat is echt. Dat zei je er twee keer op, hè? Ja, hier ook. Dat het niet helemaal goed is, maar maakt niet uit. Het is wel heel creatief. En we gaan het hier ophangen. Is het een oude foto van jou of zo? Hoezo zie ik er oud uit nu nee, dan? Nee, nee, nee. Oh, nee. Jos! Nou ja, Jos. Tom, ja joh. Ik hoor geen namen hier, joh. Ja, ik heb een paar al vies. Vind je dat? Nou, hebben ze net al goed door elkaar geschud ook. Dat had je met de niet. Nou was het goed. En bij jou zijn die verstopt onder je baan. Ja. Misschien moet je vaker dan ook echt wel zo gaan lopen. Wat? Zo? Nou, wat een brief, jongens. Ja, dankjewel voor de foto. Emiel gaat hem boven zijn bed hangen, hè? Emiel? Oh, wacht. Ja, dat is boven ons bed. We slapen er dan over samen. En dan het licht uit. Nou wel. Boven het bed en dan het licht uit. Ja. Doe jij dat ook zo met Corrie? Ja, ik weet niet hoe dat gaat. Ik lees ondertussen gewoon de reacties hier even, hè. Doe jij het ook zo met Corrie? Ja, wat bedoelde eigenlijk? Foto's boven bed hangen. Ja, precies. Oké, okay, Zak, maak hem maar open. Oh. Ik heb een doosje. Oh. Oké, we hebben ook nog kerstkaarten. Hey, dan krijg je een knuffel. Hè? Dan krijg je een knuffel. Is er ook bij. Ja. Hier is maak hem maar open. Verder met de post. Ja, we hebben nog nu meer bezoek, hè. Hier hebben we Zak. En hier hebben we natuurlijk Michael. Hey. Ja. Was weer gezellig, hebben we vandaag. Zeker. Zijn we op gegaan. We zijn inderdaad over de kop geweest. Kop gegaan, hard over kop. Brillen, ja. Er staat helaas geen afzender op. Nee, dat moet je ook niet. Oh. Dus snij maar gewoon open. Nee, zal ik alvast een kerstkaart open? Oh. Ja, maar hij Zou het uit Pekela zijn? Zou het? Dat zou zo wel. Motorzakjes. Zee om van te smullen. Ja, Pekela. Alles goes down to the few moments. This is one of them. Nou, dankjewel. Camille thee. Die maken wij gewoon keurig op. Bij de boterhammetjes, hoor. Ja. Ik drink veel koffie, maar bij de boterhammetjes altijd thee. Lekker. Uit Pekela. Nou, dankjewel. Ja, dat weet ik niet. Misschien weer komt het al eens anders. Ik drink veel biertjes. Nee. Alleen, eigenlijk... Hoe kan dat nou toch? Ja, dat is... Zat dat erbij? Ja, dat zat erbij. Biertje mee. Ja, dat is hem, hoor. Wil jij hem anders, Milo? Kapetje, moet je maken open. Dat kan maar het één ding. Ik maak hem open. Messi bij? Nee, Den Haag. Ja, dat moest. Oh, Den Haag. Staat toch op de... Mooie stad. Onder de ik zou best nog wel een keertje net het vroeger... Auw, pijn in je oren. Hij prikt in mijn ogen. Ja, Masta Milo staat erop. Ja, Masta. Masta Milo. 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 Masta Milo. Milo. Ah, joh. Dit zijn gewoon serieus. We hebben... Ja. Tommy staat voor. We hebben nog kerstkaarten liggen. Die hebben we niet opengemaakt. Oh, ja, ja. Jij ook de beste wensen. Nou, proost, hè. Verslik je eigen er niet in. Ha, het haars. Ja, mooi hoor. Emiel, ik wens jou en je gezin een gelukkig nieuwjaar. En dat het Maui project mag worden.
Groeten uit de Haag. De Haag. YouTube. Rajag Vada. Rajag Vada. Disaster Master 2K. Hey. Nou, dankjewel nog steeds. Ja. Ze laag hier al even. Oh, oepsie. Oh jee. Maar. Ja, zo is hij dan, hè? Ja, nee. Ja, dat met ja. Ja, maar zei, jullie zeiden net al. Ja, maar we kunnen nou toch geen kerstkaartje meer. We gaan, het maakt niet uit. We maken ze toch open. Open, want. Het is altijd gewoon gezellig. Ja. Wat doe je nou? Ja, ze hebben ze ook altijd gewoon gezellig. Maak ze op. Hier is ook serieus nog eentje met een kerstboompje. Eigenlijk wil ik er ook wel eentje maar jij geeft die camera ja, aan nou, mij. Maar ga ik er ook eentje over. En hier ook nog. Hallo. Van welk jaar? Als jullie niet tevreden zijn over deze beelden, dan komt omdat ik de camera vast had. Nou. Grafje. Oh, deze is gewoon al, ja. Ah, is die al open? Oh ja. Nee, niet waar. Hij is niet open. Prettige feestdagen. Het is al lekker weer. Hé, hey, kijk. Prettige feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Jasper van der Voort. Ja! Hij is van Jasper! Dat is de Jasper! Ben je ook live ondertussen, Jasper? Het zou zomaar. Ik weet niet of Jasper vaak. Ja, is er vaak niet. Nee, live. Nee, Jasper, ben je natuurlijk. Online? Jasper, ja. Hallo? Ja, Jasper. Ja, dankjewel hoor. Kijk hier, gelijk naar de volgende. Ja, dankjewel Jasper. Het is, hij heeft hem al een tijdje geleden natuurlijk al wel opgestuurd, maar. Ja, maar dan maken we het gewoon nu open. Het niet leuk. Dan mag de pret natuurlijk niet drukken. Hè? Zo is het, zo is het. Oké. Okay. Ja, jij doet het goed, Tom. Jij vloot gewoon door. Het is al lang dat je kaart open hebt. Ja, vind jij dan? Maak hem maar. Ah, deze. Ja, ja, ja. Oh, wacht, ik heb hem nog scherp. Ja, ja, nu wel. Een hondje, zo'n dachshond is het, hè? Wat is, een foto van jou? Nee, dat weet ik er niet. Ja. Ja. Er zijn natuurlijk mensen die zitten echt, die hebben echt zitten wachten tot of hun kerstkaart voorbij kwam. Toen kwam er geen postvlog meer. En dus, maar ja. Hier zijn jullie kaarten. Ja, hier van. Zijn ze. Onze oprechte excuses dat het zo lang geduurd heeft. Oh, kijk, die zit meer en meer. Oh, dit is leuk. Komt-ie. Hoi Master Milo en de rest van het team. Ik wens jullie fijne kerst en gelukkig nieuwjaar. Ik kijk graag naar jullie filmpjes. Ik ben benieuwd wanneer het kanon van de tank binnenkomt en hoe het afloopt met de BNP-motor. Hey! Die is binnen, dat heb je al gezien. Maar de BNP-motor is natuurlijk een hele goede vraag. We hebben nu dat project met die Golf. Dat moet nu eerst. Daarna wil ik eigenlijk zo snel mogelijk verder met de BNP-motor. Dus dat we die kunnen laten lopen, dat we heel die powerpack samenbouwen. En dan moet ik even kijken of we hem dan ook al meteen erin gaan hijsen. Maar misschien moeten we daarover stemmen met de kijkers. Dat kan natuurlijk ook een keer, hè? Want we hebben heel lang zitten wachten op allerlei dingen natuurlijk. Hè? De kanon heeft super lang geduurd vanwege die papieren. Die onderdelen van die BNP-motor, dat heeft allemaal lang geduurd. Er zijn, ja, op die manier zijn er gewoon heel veel dingen blijven liggen. Maar we kunnen natuurlijk, ja, we kunnen nou overal aan verder. Dus we kunnen dan misschien wel stemmen. Dat is eigenlijk wel tof, toch? Ah, waarover precies dan? Ja, waar we mee verder moeten gaan. Oh, wat we eerst gaan doen. Ja, oh, wat mensen graag willen zien. Ja, ja, nee, dat kan. Het maakt voor mij eigenlijk niet zoveel uit, want ik vind het allemaal leuk. Want anders had ik die projecten natuurlijk al niet opgestart. Dus ja, dus maak een polletje wel op Instagram. Ja, ja. Ja, bijvoorbeeld, ja. Ik weet niet, ik heb weinig volgers op Instagram eigenlijk in verhouding, hè? Ja, in verhouding. Ja, ja. Zelfs ja, jij ook, ik heb meer volgers. Dus iedereen moet wel Master Milo volgen. Iedereen moet wel Master Milo volgen. Klaar. Hoppa! Dat is het. Hoor, klikken, volgen, nu. Klaar. Anders komt Jacques op je af. Ja. Anders sturen we Jacques op je af. Zo moet je het niet doen. Zo moet je het niet doen. Je moet mensen, nee, zo moet je niet doen. Je moet mensen psychologisch beïnvloeden. Je moet dat niet zo doen. Volgen, alsjeblieft. Ja, ja. Overal volgen in beeld leggen. Oké, okay, ik ga verder lezen nu. Grappig hoor, wat in elkaar. Succes met alle projecten. En het vervangen van het dak aankomend jaar. Nou, dat is goed gelukt in ieder geval. Zeker goed gelukt. Groetjes, Jeen uit Lichtenvoorde. En PS, ik hoop dat jullie dit jaar naar de Zwarte Cross komen. Zo, dat zou ik zeggen. En dan staat hieronder nog, wij wensen jullie een gelukkig nieuwjaar en bovenal een gezond 2022 van heel het gezin. Dus dat is Margreet, Rijn, Sarah, Jeanette, Chris, Jeen... En Lara. Nou, dus dat is iedereen thuis. Super. Dat is iedereen daar thuis. Die hebben straks wel geslapen. Dankjewel. Dankjewel. Die hebben straks wel geslapen. Oké. Nou, hey, ja Tom. Hey, ik weet niet dat het is. Tom, jij doet alles. Laat het. Wie wil die Michael heeft nog helemaal niks mogen voorlezen. Oh, elke kaartje. Tom, jij wordt er gelijk. Maar hebben we deze al gehad of niet dan? Nee. Oké. Oh ja, die heeft Sharon net gedaan. Nee, toch? Nee, die heb ik nog niet gedaan. Nee?
dingen. Oh, hier staat het adres op. Oh! Maar hier zaten deze twee in dan? Ja, die zaten in deze. Maar er staat verder niks. Ja, die heb je die, maar die hebben we gehad. Ja. Oh, die Patrick al voorbericht. Oh, natuurlijk! Ja, ja, dat is, ja, die heb je al lang, maar. Ja, die is van Patrick. Van de Patrick, die hier ook vaker mee geholpen heeft. Met zijn vrouw en zijn dochtertje. Ja. Gefeliciteerd met je verjaardag. Groetjes Patrick, Marcia en Maya. Oh ja, Marcia is hier natuurlijk ook geweest, hè? Die hebben ook zeker. Zeker. Hoe oud ziet het eruit? Oh, dit is gevoelig altijd. Ja. Wat zou je mij geven, Jos? 23. Ja? Oh, dankjewel. Ja, okay. Ik ben bijna 23, man. Je kunt toch niet zeggen dat ze toe is aan het bejaarden? Nee, dat niet. Nee, dat kun je van jou ook nee, nog niet. Stap, zo lang duurt, dan drink even een biertje erbij. Hoeveel zou je vrijdagmiddag, hè? Vrijdagmiddag een biertje drinken is gewoon belangrijk. Dat zouden meer bedrijven moeten doen. Dat is echt supergoed voor teambuilding. Dat staat echt... Daar kan geen team uit je tegenaan, hoor. Gewoon vrijdagmiddag een biertje drinken met collega's. Supergezellig. Zeker. Maar weinig bedrijven is er nog. Hé, hey, heb je hem open? Ja, ik heb hem open. Het is... Het zijn briefjes en foto's. Het zijn briefjes. Vooral briefjes. Vooral briefjes. Moet ik hem voorlezen dan? Ja, het is... vrij kort. Ik denk dat hij... Ja, leuk voor jou. Deze is leuk voor jou. Ja? Oké, okay, nou, ik geef jou de camera. Oh, wacht. Jij bent daar. Man, ben ik aan het filmen? Jij bent de cameraman. Ik ben een biertje aan het pakken. Ja, cameraman. Cameraman. Even kijken. Spoel af en toe door, maar vaak interessant. Vandaar, kijk en luister. Oh, luistergeld voor de werkplaatsvlog. Goed uit Drenthe. Ja. Nou joh. Ik snap het niet. Ja, ja. Ja, hij heeft er geld bij gedaan. Oh nee, dat meen je niet. Ja, serieus. Oh. Nou, en verder niks erop. Ja, dankjewel natuurlijk. Dat is lief. Hé, hey, maar je kan natuurlijk ook gewoon ons steunen op Patreon natuurlijk. Hè? Ik bedoel, ja, dit is natuurlijk lief. €10, dat is toch weer de moeite. Maar daar kan je echt wel gewoon even een tijdje van op Patreon. Hé, hey, volgens mij... Zag ik JP voorbij lopen daar? Oh, serieus? Echt? Oh, dat was de vorige keer ook al. Ja, echt een goede inval. Ja, hey, hartstikke bedankt. Maar je kunt ook. Ja, jongen. Hey. We lopen in de video. We zitten gewoon aan het filmen. We zijn en live. En ook nog ondertussen de post nog opnemen. Ja, met een schubbing. En een schubbing. Ik woon daarvoor bij de Noprit. Ik zat op staal en zei ik dat is goed gedaan, jongen. Hé, hey, welkom jongen. Maar die heeft, ik denk, hij is nog warm, hij heeft er zelf mee gewerkt ook. Even de akker omspit. Ja. Nee, je kan hard werken. Dan blijft uit die water staan. Dan blijft uit die water staan en dan wil ik weg laten lopen. Dan maak ik schok meegenomen. Ja. Ik denk, ik laat die daar staan, want ik heb hem ook gezien. Ik denk, die begint wel te werken. Zo te zien is alles nog droog. Hey, we gaan ketjes over volgende keer. Ik heb hier ondertussen al. Je weet de weg toch? Moeten wij weg? Nee hoor, helemaal niet. Wat wil jij nu komen? Moeten we weg? Je mag ook blijven. Stuk gezellig. En. Oh, die is wel schattig. Hey! Dat is ook een kerstkaart. Ik ga wel als het aan het begint kuilen de alarmcentrale te bellen. Houden wij Jos. En Jos, goedjes. Bedankt voor de gezelligheid. Jos, bedankt voor de gezelligheid, ja. Wat heb je? Ja, we hebben een postzegel. Een postzegel gekregen. Een postzegel? Een postzegel gekregen, ja. Maar die wil een kerstkaart weer terug. Ja, misschien wel, denk ik. Ik kijk ondertussen even hier misschien op de live. Misschien is het eentje die in je mond moet stoppen. Nee, dat zijn andere zegels. Wat? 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 Wat wil je nog zo'n snoepje? Ja, die houdt wel. Nou, even kijken, we staan namelijk op. Oh ja, ja. Oh! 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 Hey, Master Milo! Nee, trouwens, dan heb je daar geen honger meer. Nee, dan ben je ziek. Hou je snuit. Oké, oké. We moeten voorlezen. Hey, Master Milo. Prettig feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Groetjes, Jury Mekes. Heb jij misschien nog een Master Milo sticker? En kun jij die dan opsturen? Hier heb je mijn postcode alvast. Bedankt. Oh, ja. Nee. Ja, dat is lief. Maar voor de stickers...
Dan moet je daar zijn. Hoezo? Want je kunt ze in de webshop kopen. Ja, Sharon is uit de postzegel. Uit de postzegel, jezus. Ik ga pakken. Niels gaat voor de auto. Ja, nou ja. Oh! Oh! Oh, gelukkig gaat het goed. Gaat het wel met je? Oh. Nee, mentale breakdown. Oh jee. Ja, nu al. Deze ja, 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 ja. Met breakdowns. Maar we kunnen wel een sticker opsturen. Ja, stuur jij een sticker op? Nou, liefdadig. Naar Joeri. Ja. Ik ben heel vriendelijk, maar ik wil wel even de reactie zien. Ja. Ik wil minstens 300 reacties dat ik een lief persoon ben. Oh, nou. Zo, heel veel. Okay, dus okay, mensen, okay, nu allemaal op je postvlog. Sharon gewoon een schatje is. Allemaal hartjes, ja. Whatever, alles. Ja, en we willen gewoon 300. Gewoon nu. Bam, 300! Ja. Abonneren, jongen! Abonneren, nu! Dan sturen we een zak op je af! Want ik kom je zoeken! Ik kom je gewoon zoeken! Ja. Okay. Laten we nou maar gewoon weer een pakketje openen. Een pakketje openmaken! Ja, een pakketje. Ah. Maar nu niet allemaal postzegels gaan opsturen, want dat is wel een uitzondering. Ja. Want Sharon is er nou en die beheert de webshop. En ja, die... Ja, daar, hey, deze heb ik zien binnenkomen, dus ik ben heel benieuwd. Sinds wanneer heet je Miss Milo? Miss Milo? Miss Milo? Ja, die zit hier. Ik denk niet dat jij Miss Milo bent. Miss Milo. Maar ben jij Miss Milo? Oh, Charatel is leuk. Sharon is echt een schatje. Ondertussen livestream. Oh. Nee. Oh jongens, nee. Oh, ik wil een koekje. Nee, het is alleen maar gewoon op de postvlog. Gewoon, we willen gewoon op de postvlog, we willen gewoon alleen maar hartjes voor Sharon. En dat ze gewoon geliked wordt en dat ze gewoon eventjes gewoon lekker in het zonnetje wordt gezet. Dus mensen, zet ze gewoon lekker in het zonnetje. Ja, want Emiel zet me nooit in het zonnetje. Toch! Oh. Nou. Hier word ik wel blij van, hoor. Wat zit daarin? Oh nee, zit er chocolade in? Ja, nee. Die is voor jou. Ja, die is voor jou. Sowieso. Oh. Ik zie het al. Nou, nee, jij mag hem uitpakken. Oeh, lekker. Ja, je eet een verjaardag, zus, voor jou, mooi, lief en bijzonder mens. Oh, het is voor jouw verjaardag. Voor mijn verjaardag! Wie kan het ook? Oh, de Miss Milo. Oh, ja, dat is gewoon voor jou. Dat is gewoon voor jou, Sharon. Nou, dan mag je me ook gewoon voorlezen ook. Oh, en ik ben het ook. Dit is zo'n grappige kaart. Wacht, hou even stil. Een verjaardagswens voor jou. Hoe komen mensen aan die foto's dan? Altijd? Inderdaad, vraag ik me door de screen van de video. Ja. Ja? Ja, dat denk ik wel. Oh, dat zal dan wel van de video's met de kast zijn, denk ik. Oh, ik... Mogelijk, ja. Wat een kapsel ook. Ik vind de knot zo lelijk. Ja, net zoals dat je hem nou ook hebt. Ja, maar staat er nou zitten knopen in. Dat wil je niet weten. Je denkt, het volume is, wat zijn knopen? Oh. Ah, oh, dankjewel. Wat een oude trouwe kijker. Wie is het dan? Ja, wie is het? Staat geen naam op. Het is in ieder geval van Alma. Oh, en ik dus, en ik mensen, iemand die dit herkent. Eten. Ja, oh, bedankt voor het sturen. Oh, ja. Dankjewel. Ja, Sharon is er blij mee. Ja. Ja. En ze is straks weer boos op mij, omdat ze alles opgegeten. Ja, is jouw schuld. Ja, is boos. Ja. Dat is echt geen logica, maar... Chocolade is echt zo slecht voor je humeur. Af en toe moet je dat gewoon accepteren. Niet alles hoeft logisch te zijn. Wil jij het ook? Ik zeg daar niks over. Wel, nee. Ja, luister mee. Ja, nee, luister mee. Nee. Pas op, hè. Dit is riskant, hè. Want voor jouw idee is ze er niet. Maar toch kijkt ze mee. Ja, dat is een gevaarlijke... Ja. Daar kijkt ze. Waar is Niels? Live. Oh. Niels kijkt naar de zolder. Oh, hoi Niels. Tom, je hebt geluk. Ze was al weg. Oh, die moet weg. Hé, hey, maar er staat nog één... Eén doos. Nou, Milo, aan jou ouder. Wauw. Nou, dit is echt een groot pak. Oké, dankjewel. Als tu. Weet je, deze zijn altijd de beste. Ja, maar ik kom er niet aan, hoor, want dan zijn ze weg, hoor. Lekker op. Wapsa. Oh, wacht, dan pak ik niet de lekkerste van jou. Welke zijn het lekkerste? Nee, die wil zak. Ja, dat doet ze automatisch, hoor. Dat... Openmaken? Ja, ik heb echt zo'n grappige video van Sharon, maar ik mag hem natuurlijk echt niet laten zien. Jawel, doe maar. Hij is echt zo verschrikkelijk grappig. Jij hebt het doorwand nog echt. Oh, nou, nee! Ja, ik durf het niet. Nee, misschien moet dat maar niet. Ik zal het hem beschrijven. Het is echt super grappig eigenlijk. We hebben dus konijnen. We hebben twee konijnen. Natuurlijk.
En die konijnen, die zitten nu nog binnen. Die gaan straks gaan die naar buiten. Maar nu zitten ze nog binnen, want dan kunnen ze even een beetje wennen en zo. En het is s'nachts nogal erg koud. Dus we houden ze nu nog even binnen. Ja, maar die moeten toch een beetje de pootjes trekken. Dus hadden wij die gisteravond los laten lopen in de keuken. Wij in de keuken op de grond gaan zitten. Dat de konijnen een beetje konden wennen. Wat dacht je? Lag Sharon op een gegeven moment gewoon te snurken op de grond. Hij lag gewoon te slapen op de grond. Dat is super grappig. En die konijnen, die zaten echt allebei naast elkaar zo. Met die oren zo omhoog. Onder tafel. En dus ik had daar zo gefilmd. Dan zie je die twee konijnen zo naast elkaar zitten. Film ik zo licht Sharon daar echt te snurken op de grond. Ja, die konijnen waren onder het indruk hoor. Heb je dat filmpje nog? Nou! Hé joh, wat is dit? Dit is echt een heleboel Elektra. Wat? Oh, deze kunnen we allemaal goed gebruiken wel, ja. Dit zijn serieus wel stekkers die we gewoon... dit zijn de stekkers die wij gebruiken, ja. Dit zijn die 32 ampères. Ja. Hey. Nou. Nou, dankjewel. Dit is volgens mij ook een 32 ampère, maar dan een andere. Dat lijkt wel een beetje voor buiten inderdaad. Laat ze buiten aansluiten. Ja, joh. Jij weet er alles van. Hé, daar zit ook een brief bij. Ah, oh, lees. We gaan hem voorlezen. Even kijken. Beste Master Milo team. Hierbij een kleinigheidje voor de nieuwe werkplaats. Lijkt me voldoende om de meeste machines te voorzien van een fatsoenlijk stopcontact. Ah, dat denk ik ook wel. Zelf heb ik ze na mijn verbouwing niet meer nodig. Dan kan ik beter jullie er blij mee maken. Doe me en denk ik menig elektromoteur een plezier en neem afscheid van je oude stopcontacten en schakelaars. Je kunt het nu één keer goed. Ga zo verder met jullie werkzaamheden. Techniek is een vak. Met vriendelijke groet, Arjan Locaten uit Raalte. Hey, hartstikke bedankt. Ja, en wat betreft de Elektra, we gaan de volledige installatie gaan vervangen. Want er liggen natuurlijk al een paar rollen kabel. Die heeft Mark destijds al meegebracht. En ondertussen is Jelle Karel, die is ook bezig met een heel schema. Dus ja, we gaan binnenkort alles eruit trekken hier en alles nieuw aansluiten. Maar dit is natuurlijk, dit komt zeker van pas. Want we hebben een heleboel stopcontacten nodig. Dus we moeten eens even kijken wat we er allemaal bij hebben gehad. Ja, sowieso. Hé, hey, maar kijk hier, ook voor verlengsnoeren en zo. Oh ja. Zo. Ideaal. Hé, hey, dat is zo'n verloopje. Dit is grappig trouwens, hè. Voor degenen die het niet weten. Kijk, bij een krachtstekker. Daar heb je natuurlijk drie fasen en een nul. Maar als jij één fase en een nul hebt, dan heb je weer gewoon 230 volt in plaats van 400 volt. Dus dit is een verloopje om... Hé, hey, wacht even. Ja. Dat is net een ander verloop. Ja. Ik had hem net andersom verwacht eigenlijk. Wist u dan? Wat? Nee. Deze snap ik niet helemaal. Ja, ik zat ook al te kijken, hoe weet ik dit dan nou? Want je kunt toch niet... Nou, ik had eigenlijk verwacht deze en dan hier een kabel met een vrouwtje naar 230. Want daar heb je best vaak. Dan, op sommige plaatsen heb je dan alleen maar krachtstroom en dan kun je gewoon plop met zo heen. En dan daar gewoon pak je één fase en een nul en dan heb je natuurlijk 230. Nou, maar dat maakt niet uit. Komt van pas. Hé, hey, hartstikke bedankt. Maar dat was het volgens mij, hè. We zijn er doorheen. IJsje, leef. Ja. Super. Hé, hey, mensen. Allemaal hartstikke bedankt voor het kijken naar deze postvlog. Heel prettig weekend en tot de volgende. Tot de volgende.